Nou, Amsterdam op op een van de mooiste en vaak ook drukste plekken, normaal gesproken. Ja, we hebben geluk en nu, als Ja. ik er normaal gezien kom, ziet het er toch nogal anders uit, moet Ja, ik zeggen. ik heb de afgelopen jaren meegemaakt dat hier in de buurt straten zijn afgesloten omdat er zoveel mensen tegelijk hier wilden zijn. En dat is ook het thema van vandaag wat we gaan bespreken, namelijk de toekomst van het toerisme. Ik weet niet, hoe zit dat eigenlijk in Brussel? Straten die afgesloten worden, zo erg is het in Brussel nog niet. Ik zeg nog niet, omdat het wel zo erg zou kunnen worden. Ik ga je in Brussel sturen naar een voorstander en een criticaster van het toerisme. Oké, nou jij kan een klein stukje doorlopen hier. Dan ga jij naar de Wallen. Ja. En je gaat zelfs op termijn nog even de stad uit. Want we gaan kijken hoe Amsterdam straks zijn toeristen probeert weg te jagen naar andere mooie plekjes in de buurt. Oké, ik ben eens benieuwd wat dat allemaal zal geven. Hoe zien Amsterdam en Brussel eruit over 20 jaar? Margot van Brus en Menko van AT5 gaan op zoek naar de toekomst van elkaar steden. Met bewoners, dromers en bestuurders kijken we wat er zal gebeuren in de stad van de toekomst. Terwijl Menko naar het zuiden reist, loop ik de stad in om te kijken hoe de Amsterdammers de drukte hebben ervaren de afgelopen jaren. We hoorden er wel bij, maar het begon wel een beetje uit de klauwen te lopen, vind ik zelf. Wat vond je dan vervelend? Dat als ik naar mijn werk wil lopen, dat ik niet normaal door kan lopen. Het was een gekkenhuis. Welke les hoopt u dat de stad zal trekken uit corona? Ik ben bang dat de stad geen les gaat trekken. Ik leef van de toeristen. U mist ze. Nou, we hebben nu niks te doen, dus ik mis inkomsten. Als we Amsterdam verboden maken voor toeristen, dan gaan alles wat je hier ziet aan restaurants en zo, die kunnen wel dicht. Amsterdam houdt dus wel van zijn toeristen, maar zij misschien nog wel meer van Amsterdam. De afgelopen jaren stond de stad regelmatig vol. Er werden miljarden mee verdiend. De stad heeft erdoor gebloeid. Maar voor bewoners was het soms echt veel. Zeker op de Wallen. U woont hier vlakbij, hè? Ja, Waar dat woont u klopt. precies? Ik woon op het Oude Kerksplein. Dat is ook wel een hele leuke anekdote, want ik was hier eigenlijk op een ochtend in 1993 en toen parkeerde ik hier mijn auto. Ja. En ik was eigenlijk ver voorbij de parkeertijd terug bij de auto, dus ik had een dikke vette wielklem en een boete. Ja. Nou ja, en toen ben ik een rondje gaan lopen, wachtend op dat ik verlost werd van die wielklem. En ik liep hier een rondje in deze buurt en ik dacht echt van, ik werd echt getroffen door de schoonheid en echt een bijzondere historische plek. Ja, eigenlijk, als je daarover nadenkt, dan is het effect van Amsterdam City Marketing heeft bevorderd dat met name dat seks, drugs en lawaaivolk massaal hier naar de Wallen toegetrokken werd. Ja. How's the Dutch beer? Amazing. Good beer. Getting pretty drunk then? Hopefully. Amsterdam is the coolest city in the world! Om te kijken hoe het nu verder moet met het toerisme in Amsterdam, spreken we af met burgemeester Halsema in de studio van AT5. Normaal gezien zijn er erg veel toeristen in de stad. Ja. Ik heb begrepen dat Amsterdam daar nu toch echt wel de geest terug in de fles wil krijgen. Ervoor zorgen dat de leefbaarheid van de stad terug beter wordt. Hoe wil u dat doen? Nou, laat ik als eerste zeggen, het klopt wel en het klopt niet. Amsterdam is een internationale stad en wil dat ook blijven. En daar horen de toeristen bij. Die moeten ook kunnen genieten van onze musea, onze cultuur, onze historische grachtengordel. Dus die zijn zeer welkom. Alleen wij begonnen te veel toeristen aan te trekken die alleen kwamen om te feesten. Voor drugs, voor drank en die zich ook misdroegen, met name in onze historische binnenstad. Hi guys! Hi guys! You having fun? Yes, very, very, very fine. Dit zijn natuurlijk de wallen, de walletjes zoals de toeristen ze kennen, hè, met al de kamers en zo. Ja, de bordeelramen, zoals men ze noemt. In het jaar voor corona had Amsterdam 17,6 miljoen overnachtingen van toeristen. Er kwamen zelfs meer toeristen in Amsterdam dan in bijvoorbeeld Rome of Berlijn. En de voorspelling was dat er in 2030 meer dan 30 miljoen zouden zijn. Wat wij zien is daar waar het lang
eigenlijk ook vooral voor lokaal gebruik was, zien wij nu grote groepen toeristen voor de sekswerkers hangen, er foto's van maken, de vrouwen of de sekswerkers vernederen. Dus het is ook voor de sekswerkers veel minder prettig. Ik snap aan de ene kant ook wel de sekswerkers, maar aan de andere kant zie ik gewoon dat het massatoerisme de menswaardigheid van de dames achter het raam echt aantast. Weet je, ondermijnt. Wat wij willen is inderdaad het verplaatsen naar een andere plek in de stad, waar we ook de bescherming van de sekswerkers beter kunnen garanderen. En bent u niet bang dat als dit zou verdwijnen, de ziel ook een beetje uit de straten mee vertrekt naar Noord? Waar ik eerder bang voor ben, is dat er eigenlijk dan een soort zogenaamde wallen ontstaat. He, dat daar weer een gat ontstaat, waardoor ondernemers die nu al uit zijn op het snelle geld, ineens mensen van de toneelschool achter het raam gaan plaatsen. Jet ziet ook een andere toekomst voor de Wallen, die een eindje verderop al vorm krijgt in dit prachtige grachtenpand. En dat is eigenlijk 2 jaar geleden door de NVC Dijk aangekocht. Ja. En de NVC Dijk is een maatschappelijk vastgoedinvesteringsmaatschappij. Okay. Die panden werft in eigendom om ze een andere bestemming te geven. Oké. Dat is het idee. En dit pand wordt gewoon het eerste meest duurzame grachtenpand van Amsterdam. En dat is gewoon geweldig. Het is een mooie stad en ik denk dat er op toeristisch vlak zeker toekomst is voor deze stad. Gaan we ooit overspoeld worden zoals Amsterdam? Ik kan alleen maar hopen van niet. Dat Brussel ook de juiste lessen kan trekken uit wat er in Amsterdam gebeurd is. Maar voorlopig lijkt het mij wel dat er nog plaats genoeg is. In Brussel ligt de situatie iets anders, maar de stad is best populair. Op het hoogtepunt waren er ongeveer 9,5 miljoen overnachtingen per jaar. De burgemeester van Brussel-Stad zou er best meer willen hebben. U heeft het ook over dat het een belangrijke economische factor is voor Brussel. Ja, echt belangrijk. Het is meer dan 35.000 beroepen die van het toerisme komen. Maar ook voor de trotsen van de bevolking is echt belangrijk. De Brusselaars is echt blij en tevreden om de mensen die willen Brussel te ontdekken. 15 miljoen zou voor u geen enkel probleem zijn? Ik denk het niet, omdat het gebied van Brussel is zo groot. Het is een stad van 1,1 miljoen inwoners. We hebben een groene ruimte, veel groene ruimte. Het is een soort van groot gebied. En ik denk er is plaats voor 15 miljoen overnachten in Brussel. Burgemeester Halsema probeert in Amsterdam de balans terug te vinden. Een van de zaken die zij zou kunnen aanpakken is de overlast van het drugstoerisme bij de coffeeshops. Daar heeft ze nu een plan voor. Ik vind dat de cannabisindustrie in Nederland legaal zou moeten zijn. Volledig legaal. Ja. Ik zou daarin wel een voorbeeld willen nemen aan New York, waar ze nu echt wel een paar grote stappen zetten. Alleen wat wij zien in de afgelopen 10, 20 jaar is de markt in Amsterdam zo groot geworden en zo onbeheersbaar geworden dat we eigenlijk niet goed in staat zijn om stappen te zetten in de richting van legalisering. Daarvoor moeten we eerst de markt verkleinen en weer beheersbaar maken. En we moeten ook zorgen dat de cannabismarkt niet besmet is door de harddrugs. En daarvoor zouden wij wel tijdelijk willen overwegen om toeristen geen toegang meer te geven tot de coffeeshops. Maar niet alleen de burgemeester kan stappen zetten om Amsterdam leefbaar te houden. Jasper van Dijk woont in het centrum. Hij sprak juist de gemeenteraad en de wethouders aan om het aantal overnachtingen te verminderen naar maximaal 14 miljoen per jaar. Hij startte een petitie die maar liefst 30.000 keer werd ondertekend. Wat je vooral zag is dat toerisme heeft een heel voorspelbare groei. Het groeit eigenlijk met de mondiale BBP. Dus je kan al heel lang van tevoren zien hoeveel mensen naar de stad willen komen. En er werd niks aan gedaan. Er werd een beetje van, oh, er zijn weer meer. Oké, dus misschien moeten we hier wat aan doen. En wij dachten van, ja, ga een keer lang van tevoren kijken van hoeveel er naar de stad willen komen en ga daar beleid op maken. Dus jullie willen de toerismebelasting omhoog? Ja, klopt. En dat heeft 2 effecten. En ten eerste, hotels raken minder vol. Die zitten nu overvol. Nou, niet nu. Die zaten voor de coronacrisis overvol. En ten tweede, er komt heel veel geld binnen, wat gebruikt kan worden om de leefbaarheid te verbeteren in de stad. Maar ook om bijvoorbeeld hotels op te kopen of plekken waar een hotelvergunning op zit. Om die op te kopen en er andere bestemmingen voor te maken. Bijvoorbeeld kantoorruimte. Heel erg ambitieus. Ja,
Nee, Is het haalbaar? Om dit hele grote probleem, om dit probleem aan te pakken, moeten er ook grote stappen genomen worden. En wij denken zeker dat het haalbaar is. Een van de toverwoorden om de leefbaarheid te behouden is spreiding. In Brussel wil men dat bijvoorbeeld doen door verschillende wijken te promoten en feesten en festivals daar te houden waar veel ruimte is. We zijn in België echt fan van de grote festival, maar ook in plaats van de festival in het stad. In de buurten van de Koninklijk Paleis bijvoorbeeld, of in de buurt van de Atomium. Er is een grote festival daar, een grote feestje voor de mensen. Maar we moeten beginnen met de inwoners. Maar ik ben ervan overtuigd dat als de inwoners komen in onze festival, het is ook een plaats voor de bezoekers in hetzelfde festival. Een van de plekken waar het begint te schuren is de jaarlijkse kerstmarkt. Daar was het de afgelopen keren zo druk dat omwonenden het plezier hebben verloren. De meeste Brusselaars die ik gesproken heb, die zien het eigenlijk wel zitten met de toeristen, ook in de toekomst. Maar er zijn ook mensen die zien een beetje de bui al hangen. En daar bent u misschien wel één van. Ja, dat klopt. Ja, toerisme is een vrij belangrijke rol denk ik in Brussel, maar het hangt ervan af in welke proporties eigenlijk. Dus ik denk dat massatoerisme toch wel problemen geeft. Ik heb toen gevraagd de laatste keer, wat is eigenlijk uw target? Is dat 1,5 miljoen? Is dat 1,7 miljoen? 3,2 miljoen zeggen ze, waren er happy mee. En er is geen enkel cijfer naar voren geschoven, dus 3,2 miljoen leek perfect. Ja, dan moet ik even misschien vertalen voor de Amsterdamse kijker, want 3,2 miljoen, dat zijn dus 3 miljoen... 2 bezoekers, dat betekent ongeveer 100.000 mensen per dag. Ja, en die kwamen hier dan gezellig even... Die kwamen hier dan gezellig even... En wat betekende dat voor u als omwonende dan? Ja, maar dat is, voor omwonenden is het feit dat we hier niet meer kunnen circuleren, dat hier bepaalde dingen niet meer kunnen. Maar dit is niet alleen voor de omwonenden, je moet dat breder zien. Heel die buurt wordt overspoeld met te veel volk, waar het volk dat niet is afgestemd op de omliggende handelszaken, waar toch specialisatie normaal gezien zou moeten het kenmerk zijn voor Brussel-stad. En dit heeft daar niks mee te maken. Het is waar dat we moeten ook rekening houden met de overlast die komt van het toerisme. Elke stad in het Europa moet dit evenwicht bereiken tussen de toeristen die willen Brussel ontdekken, maar ook de leefbaarheid van de stad. Het is voor mij ook belangrijk te tonen aan mijn bevolking dat het toerisme is een echte troef voor Brussel, maar ook zeg aan het toerisme, pas op, je komt om dit stad te ontdekken, maar respecteer ook de regels, de maatregelen en ook de leefbaarheid van de stad. We hebben een heel mooi historisch patrimonium. We hebben culinair zijn we aan de top. Cultureel ook. Er zijn heel veel kunstenaars hier. Dus ik denk dat hier genoeg te bieden is buiten zich ladderzat te drinken. Men moet dat toch proberen in goede banen te leiden. Ja. Hoe is uw verhouding met de burgemeester, heer? Dat is een vriendelijke man. En ja. bij hem kunnen we discussiëren. Met meneer Majeur was dat onmogelijk. Ja. Maar de facto verandert er weinig. Amsterdam gaat in zijn streven naar het spreiden van het toerisme nog een stap verder, tot buiten de grenzen van de gemeente. We zitten nu op een half uur rijden van Amsterdam in Zandvoort. Volgens de citymarketing van Amsterdam, Amsterdam Beach. Een van de verschillende plekken waar ze toeristen naartoe willen sturen om het toerisme uit het centrum te halen en iedereen wat te verspreiden. Of het ook zal lukken, dat is nog maar de vraag natuurlijk. Vindt u het een goed idee dat ze dit dan Amsterdam Beach noemen? Ja, qua toerisme is het dan wel goed, want dan is het wel uiteindelijk verspreid, maar ik zou het wel gewoon Zandvoort blijven noemen. Ik vind ook dat Zandvoort veel te bieden heeft. Dus ja, ik vind dat ook meer mensen dat zouden mogen zien. Dus waarom niet? Als je hier zelf woont, kan je er op een gegeven moment ook wel... Ja, soms kan het ook wel een beetje te druk zijn. Je komt je Zandvoort in en het is eigenlijk super druk. Ook nu met corona hier, het hele strand loopt eigenlijk vol. En verpest het eigenlijk een beetje voor de inwoners die wel hier zelf wonen. Vind je dat zelf ook? Ja, maar ja, het is natuurlijk ook, wij werken er ook allebei op strandtent. En ja, het is natuurlijk wel heel veel ook van je omzet. Eigenlijk is er een grotere metropool die tussen 2 kusten ligt, waar 32 gemeentes en waar ook bijvoorbeeld prachtige oude andere steden bij horen, waar stranden bij horen, waar een prachtig boerenland bij hoort. En wij zijn wel in de regio met elkaar aan het praten. Om te kijken of wij ook toeristen die misschien alleen voor Amsterdam zouden komen, ook meer kunnen interesseren om bijvoorbeeld in hotels buiten Amsterdam te verblijven of het te combineren met een ander bezoek.
Zo hé, wat een lekker weer hier. Ja, niet slecht. Amsterdam Beach. Ja. Ik vind het wel goed. Ja, gekke naam eigenlijk. Maar Ja. goed, ja. Hoe was het? Wel, ja, zoals ik had verwacht, heel veel toeristen natuurlijk. Hè. De stad heeft dat nu ook door. En die willen een beetje de geest terug in de fles induwen. Ze willen toeristen verspreiden, onder andere naar hier. Ze willen dat de stad terug een beetje meer van de Amsterdammer wordt. De Amsterdammers doen daar ook aan mee. Maar of het zal lukken om de stad terug een beetje naar zich toe te trekken, daar vrees ik eigenlijk voor. Want mensen gaan blijven komen, mensen gaan de grachten willen blijven zien, ook over 20 jaar. Ja, ik denk ook dat het druk zal blijven inderdaad. In Brussel zal het niet anders zijn, want de beleidsmakers die ik gesproken heb, die willen nog steeds Brussel juist uitstralen en die willen juist Brussel verkopen. En je ziet de bewoners, die zijn toch al wel een beetje bezig met die toekomst van, oh jee, als het te druk wordt, dan hebben we hier wel een probleem. Dus ik vrees eigenlijk een beetje voor dat Brussel in dezelfde valkuil stapt als Amsterdam heeft gedaan. Ja, misschien toch nog een uitwisseling organiseren tussen die burgemeesters dan. Ja, die moeten maar eens met elkaar in overleg. De Stad van de Toekomst kwam tot stand met steun van journalismfund.eu.